sweet, neat, all complete. She's the kind of girl I love. She's small, tall, that ain't all. True as the stars above. She's a real sweet gal with a tailor-made smile. For a tailor-made kiss, I'd walk a mile. Listen here, boy, if you can meet, take a tailor-made woman there, heart. U hebt een muzikale leiding over dit stuk. Kunt u wat vertellen over uw repertoirekeuze? Nou, de repertoirekeuze is zo. Ik heb in overleg met Peter, die het verhaal geschreven heeft, heb ik gevraagd welke landen wil je aandoen. Hè? Want het is eigenlijk een soort wereldreis die Candide maakt samen met dokter Warbol. En hij zei nou, die landen, Portugal onder andere, Ierland en zo. Nou, ik zeg dan weet ik genoeg. Dus daar eigenlijk op aansluitend heb ik uit verschillende musicals, uit een paar opera's en uit Ierse volkssongs heb ik eigenlijk het programma samengesteld. Met een groep die ik opgebouwd heb van niets eigenlijk. Hè. Dus waar heel veel mensen in zaten die nog nooit gezongen hadden. En we zijn nu ongeveer een jaar zijn we ermee bezig geweest en ik dacht dat het tot een goed resultaat gekomen was. De mensen zijn enthousiast, ze doen het graag. En, de stukken waren natuurlijk hier en daar wat moeilijk om te zingen, maar daar heb ik dan eigen bewerkingen van gemaakt. En zo is het eigenlijk een beetje gegaan voor ons. Die eigen bewerkingen, is dat in samenspraak gegaan met de regisseur of heeft u die naar eigen hand mogen zetten? Ja, heb ik naar eigen inzicht. Hij zegt dat laat ik helemaal aan jou over. Want verleden jaar hebben we natuurlijk aan het Orfeo online hebben we gewerkt samen. Heb ik hetzelfde gedaan ook met. Heb ik zelf een heel stuk gearrangeerd. Maar dan hadden we grotere koren eigenlijk, dat was het massaler. En nu heb ik wat kleinere dingen eigenlijk gedaan omdat het beter bij de groep past. Dus zo is dat eigenlijk gegaan. U zei net dat jullie een jaar geoefend hebben ongeveer. Ja. En hoe vaak komen jullie dan per week bij elkaar? Of hoe vaak is het? 1 keer per week. 1 keer per week? 1 keer per week zijn we bij elkaar geweest. Maar dat was natuurlijk niet elke keer repeteren, ook wel eens een setting van het toneel. Petrella, kun je mij vertellen wat jouw rol is in dit geheel? Ja, ik mag hier de dans eigenlijk maken die erin voorkomt. En we hebben dan samen de muziek ook uitgekozen. Dus dat was ook een beetje een mede-insteek vanuit mijn kant. Maar de dansers figureren ook af en toe, dat heb je misschien ook gezien. Dus dat hebben we eigenlijk allemaal in overleg met z'n allen heel de tijd besproken.
de dans zelf, die heb je zelf bedacht of bedenk je die samen met de dames die de dans uitvoeren? Nee, de dansen zelf, de passen, zeg maar, die bedenk ik wel, echt zelf. Maar het is natuurlijk wel, als je in de studio 1 keer aan het werk bent, dan gaat rechts wel eens makkelijker dan links. Of het is met z'n tweeën beter dan met z'n drieën. En dat soort dingen doe je altijd in overleg. Oké, hoe lang zijn jullie ongeveer bezig geweest met de voorbereidingen? Nou, het was deze keer best lastig, omdat de periode, het was net na de zomervakantie. Dus we moesten natuurlijk voor de zomer echt wel ruimschoots beginnen. Het nadeel is dan dat er natuurlijk ook weer een aantal van de dansers moeten gaan studeren. Dat heb je in Zeeuws-Vlaanderen. Dus we zijn met iets meer begonnen voor de zomer dan dat we nu hier op het podium mee kunnen doen. En dat is natuurlijk wel jammer. Maar we zijn goed en wel echt de studio ingegaan in mei, juni zo'n beetje. De dansgeografe Petrella heeft eigenlijk de zangers en de zangeressen geplaatst. Van daar moet je staan en zo moet je bewegen en zo. Dat had ik haar ook gevraagd om dat te doen, dus dat is eigenlijk prima gelukt. Dus jullie konden samen overleggen? Ja, dat was geen enkel probleem. Ik vond het heerlijk om met haar te werken en met Peter ook sowieso natuurlijk. Wat zie je er ontzettend mooi uit. Waarom ben je zo mooi aangekleed? Ja, dankjewel. Ik speel Inca-krijger en ja, dit is mijn kostuum. Heel mooi. Wat moet jij doen als Inca krijgen? Wie moet jij krijgen? Ja, Dr. Warbel en Kadite die komen in de Inca-rijk. En ze schieten daar iemand dood en ik mag het gevangen nemen. Dus. Is dit je eerste productie samen met Zoma? Ja. En wat vind je ervan? Super. Ja, het is echt heel leuk. Hele gezellige groep. Iedereen kent iedereen ondertussen. En ja, dus ik vind het super. Opa, wat schrijf je allemaal voor leugens in je grote dagboek? Leugens? Wat kom je daar nu bij? Hé opa, vertel nou eens waar je allemaal opschrijft. Wie wil er straks lekkere warme chocolademelk? Ja, maar zonder kallen. Wat vind je zo leuk om hier aan mee te doen? Nou, ik vind zingen wel leuk. Je vindt het zingen wel heel leuk. Vind je het niet moeilijk? Ja, soms is het wel heel erg hoog. Wat is je favoriete liedje in dit stuk? De blauwgeruite kiel. Dat vind ik wel leuk. Welke zei je? De blauwgeruite kiel. Ik ben een kind bij een open haard. En ja, dat zijn kinderen die bij een open haard zitten. En dan is er een opa bij. En vroeger was hij zeg maar een soort van Michiel de Ruiter. En hij wou dan zeg maar vertellen over zijn verhalen. En later ben ik ook kind en dan moet ik gaan zingen. Jij speelt ook een kind, neem ik aan. Wat vind jij hier zo leuk aan? De gezelligheid en het zingen en toneelspelen. Het toneelspelen, dat doe je graag. En zou je dat nog later vaak willen blijven doen? Ja. Ja, misschien dan ook zingen? Ja. Samen kennen wij de Rossel op, Mango, Nu en Chili. Waar gaat het eigenlijk over? Weet jij dat? Iets waar je... Het gaat over twee iemanden en die gaan dan naar Zeeland en dan via Vlissingen naar Suriname. En dan, ze zijn gevlucht omdat ze twee iemanden hebben vermoord. En later komen ze erachter dat ze toch geen moordenaar zijn. Dus dan willen ze weer terug. Dan komen ze terug en onderweg beleven ze heel veel avonturen, dat dacht ik. Oké, dankjewel. Kunt u iets vertellen over uw rol? Mijn rol? Ja, ik ben Porgolino in dit stuk. En ik ben de slaaf. Dus ik ben aangekocht door Madame Duplessis voor heel veel geld. Maar later verkoopt ze me door en dan heb ik het iets beter. Dan mag ik zingen met mijn makkers. En dat is ook wat onze meeste plezier bezorgt. Ook in deze productie, moet ik zeggen. Dus u komt hoger op in het stuk? Ja, ik kom hoger op. Gezellig drankje erbij. Dat wil wel, hè. Makkers om me heen. En dat geeft een beetje plezier. Ja, want u bent niet alleen een slaaf, maar u bent ook de voorzitter van deze verenigingen. Ja, dat klopt, ja. En ik moet zeggen, met heel veel plezier. En sinds 2 jaar hebben wij het muziektheater zetten we op de plank in plaats van operettes. En we hebben dit jaar een 15-tal nieuwe leden erbij die meedoen met deze productie. En ik moet zeggen, het is fantastisch.
Dus het is voor iedereen een vuurdoop. Het is voor herhaling vatbaar en ik moet zeggen, als ik zie de mensen om me heen, met wat voor plezier en enthousiasme zich hier in dit stuk begeven, ja, dat geeft de moed om inderdaad weer verder te gaan. Kunt u iets vertellen over Zoma? Hoe lang bestaat het al en misschien wat zijn de toekomstplannen? Ja, dat is een goede vraag. Zoma bestaat volgend jaar 35 jaar en in 2008 zal het de 35ste uitvoering zijn. Hoofdzakelijk operettes geweest, 1 keer een concert tussendoor geweest. En de laatste 2 keren, dus van die 35 uitvoeringen, muziektheater. En ik denk ook dat dat toekomstgericht zo zal zijn, althans voorlopig. Als er een revival komt van operetten, dan hoop ik dat ik er nog bij mag zijn en dat ik aan die operettes mee moet doen, want ja, daar gaat mijn hart wel naar uit en van velen van ons. Maar we moeten de jeugd de kans geven om daarin te groeien. En misschien komt er een revival, hetzelfde als wat je op televisie ziet met schaatsen en met dansen. Dat was ook een beetje weggezakt. Televisie besteedt daar aandacht aan en je ziet dat de jeugd daar weer heel graag aan meedoet. En ik hoop dat het hier ook mee gebeurt. Ja, Om de jeugd er echt bij te betrekken. En zoals je ziet hier naast me staat er alweer eentje. Heel leuk. Ja, u heeft het net over jeugd en groeien. Bent u misschien nog op zoek naar nieuwe leden? We zijn altijd op zoek naar enthousiaste mensen die mee willen doen met zingen en dansen en spelen. Dus het is niet een koor waar mensen alleen maar met bladmuziek staan te zingen, zoals in veel koren gebeurt. Maar als je lid wil worden van Zoma, dan moet je er rekening mee houden dat je naast het zingen ook mee mag en kan spelen en mee kan bewegen. En dat is juist het leuke. En dat is van jong tot oud. De jongste die meedoet aan het zanggebeuren is 14 en de oudste is 82. Wat heet oud? Die staat echt fris op de planken. Voor alle leeftijden. En die geeft nog niet op en dat moet ik zeggen, dat is fantastisch om te zien. Dus dit jaar de Candide Ja, en volgend jaar? ik weet het niet. Ik heb nog niet gehoord wat eventueel de voorzitter, Rien van Lieshout natuurlijk, want die is toch de voorzitter van de Zoma, eigenlijk van plan is om te doen. Ik hoop dat hij doorgaat, want de mensen vragen er ook om. Hè. We hebben nu een enthousiaste groep, dus ik hoop dat we doorgaan, sowieso. Dus alles staat nog open? Ja, alles staat nog open en misschien vragen ze me weer. Ik weet niet, ik moet maar afwachten.